Vanzelf zit de kleur oranje in een speciale Olympische vlaggen die het nu eerst aan 400 van drukt worden. En ook de gouden kleur kan net ontbreken. Nou, binnen Olympische Spelen al heel wij had het nog wel volle zin om nog maar zo'n vlaggen te komen. Ja, vind ik wel. We moeten het nou vieren. Het is een historische gebeurtenis dat we zo verschrikkelijk medailles hebben. Dus dat kan echt nog wel een paar weken kunnen we dat nog wel vieren. Dat hindert helemaal niks. En ze moet je nog komen. Dus ja, dan is het moment inderdaad om te vlaggen en om te vieren dat, het inderdaad, dat we wonnen hebben. Dat we zoveel medailles hebben. 5 keer goud, 5 keer zilver en zo'n keer brons. Een record. Nederland had nog meer zoveel medailles op de winterspelen hellen. Het initiatief voor de vlaggen komt dit keer net van de centrale, maar van Radio 2. Het is wel lastig om elke keer weer een nieuwe vlag te ontwikkelen. En ja, we willen een overkill dan. En dit is wel heel erg leuk. Dit initiatief kwam inderdaad van de Radio 2, van de luisteraars. En samen gaan we een vlag ontwikkelen. Citroenopvolging inderdaad. En dat soort vlaggen, dat ontwikkelen wij zelf. WK-vlaggen gaan we nog ontwikkelen. Ja, en dit is wel uniek, want dit is inderdaad samen met de luisteraars die dat dienen. De Olympiërs komen maandag 24 februari weer om uit Rusland. Ze komen aan op Vleenveld Eelde, waaruit ze huldigen worden in Assen. Dan kan het voor het laatst wapperen worden met de vlaggen, om dan weer plak te maken voor een oren.